bericht over zorgen over incidenten in het luchtruim. Het heeft de afgelopen dagen 2 keer tot een bijna botsing geleid in het Curaçaose luchtruim. De eerste incident vond eind vorige week plaats en dat werd afgelopen zaterdag bekend. En ook vandaag kwam er weer een bericht over een ernstige bijna botsing tussen een civiel zakenvliegtuig en een militair tankvliegtuig. Bij die eerdere bijna botsing was een toestel van JetBlue betrokken en een vliegtuig van de Amerikaanse luchtvaart. Het ging om 2 keer om een gespannen situatie. Het heeft niet geleid tot een ongeluk, gelukkig niet. Maar het geeft wel aan dat er een ongeluk had kunnen plaatsvinden. De verkeersleiding greep in beide incidenten met directe koerscorrecties. Maar in ieder geval heeft de Curaçaose parlementariër Giselle McWilliam laten weten dat er echt iets moet veranderen, omdat dat deze manier niet goed gaat in het luchtruim van Curaçao. We moeten baas zijn in ons eigen luchtgebied, aldus McWilliam.